Het doekteam Damwouter Westreen van de brandwacht oefende justerjoen voor de allerlaatste keer. Het team had zien haar zin van 1 november al ophouden. Als soort van alternatief komt er in Burgum een oppervlakte redteam. Dit team kan net onder wetterziekje. Daarna moet er dan een doekteam komen uit Ljouwert. Wat het gastouderbureau Friesland in Drachten net binnen 4 weken de zaken op wadder had, krijgt de instelling een dwangsom. Dat had de gemeente Smellingerland bekendmaken. Al langer binnen er klachten over het functioneren van het bureau, zou zo'n gasthouders viesten te laten betellen krijgen. Op de Johan Willem Frieso squallen in Ljouwert kregen ze van de morgen les van een sergeant-majoor van de Johan Willem Frieso kazerne. Het doel is dat Defensie meer draagvlak krijgen wil in tijden van bezuinigings. Het karpetkanon van Driels is broekt in de nieuwste Sinterklaasfilm Sint en Diego de magische bron van Mira. Bij onder andere Peter Faber. De leden van het karbitteam waren in februari benaderen met de vraag of het kanon broekt worden koer voor de film. Bij het Sjetark moest een Zwarte Piet voortsketten worden. De filmmakers vonden het te duur om een echt kanon te hieren. Joen en vannacht is het bewolkt en hebben we kans op een bui. Morgen regent het eerst, maar komt letter de zinnen erbij. Het wordt dan 12 graden.